Op 13 maart 1945 begon koningin Wilhelmina aan de 10-daagse tocht door bevrijd Nederland. De laatste 2 dagen waren gereserveerd voor Limburg. We zien beelden van de ontvangst in Maastricht, Kerkrade, Roermond en Venlo. Het bezoek is een triomftocht. Proef de sfeer van de bevrijding. Koningin Wilhelmina in Limburg met unieke beelden van John Fahrenhout.